Dit is op een paar Lietse verhoringsnaai al decennia lang het uniform voor op straat. En dit wordt het nije. Dat zit lekkerder, werkt het beter en de stof is steviger. Qua stof als het ergens achter een hekje bloest, heeft gauw een hekkel erin of een skeur erin. En ik moet het natuurlijk nog passen naar je uniform en naar mijn werken, maar als ik dit zo veel en besjucht, is dit krijg wat steviger en beter materiaal. Politievrouwen roen vaak in herenbroeken. Nu kunnen ze kiezen uit 2 modellen vrouwelijksbroeken. En verder zitten er knibbelstikken en boezen in de broek. Verschil met oude uniform, daar hadden we een trui en een jas. En nu hebben we een softshell die je als trui kunt dragen en in de zomer ook als jas. En een nieuwe cap, waar is dat goed voor? Nou, in de landen zag je toch wel vaak dat collega's de pet of het bolhoedje niet droegen. Ook niet handig. Je was hem snel kwijt. Ja. En dit is ook, past beter bij de hele look natuurlijk. Ik zal hem nu wel dragen in ieder geval. Beter als een balhoedje. Ja, beter. Daar viel je misschien wat ongemakkelijk in of zo. Ja, zo stijf hè. Hast er wel zin in ons? Ik heb er zin aan, ja zeker. Want het zit een stuk vlotter? Of? Vind ik wel, Ja? ja. Ik vind het straalt wel wat uit. Het ziet wat sportiever uit en de stiert zou wel wat. Er wordt goed omtocht dat we Denise net in compromitterende poses filmen bij het verklaaien. Ze krijgt een compleet nieuw uniform. Een broek, hege squan, een polo, een all-weather jacket, een worker en een nieuwe cap. En zo worden je honderden van haar collega's in het nieuwe stutsen. En ook de malje binnen wies met het nieuwe uniform. Ik vind het perfect. Ik vind het mooi en stoer. Dus ik ga ervoor. En zo shot het er dan uit op stritten. Op het poseren naai dan, dat is voor de fotografen.